Seguramente habita un gran día para nos na EPB San Nicolás, mirando que nos finalizar el periodo de examen para a opleiding uitvoerend bakker, mejor conocido como panadero, riba un MBO nivel 2. Algum anos atrás, nós fizemos uma investigação sobre nosso mercado laboral e nós constatamos que tem uma necessidade grande para panadeiro. Pois nós estamos orgulhosos que pronto nós prome grupo de panadeiro a graduar e assim vai exercer uma função, seja de uma panaderia, hotel ou restaurante. A opleiding consiste de 2 anos de estudo. Durante os 2 anos, os estudantes têm les prático de bakkerij, maneira por mira. Banda die essay tamen aan te lessen theoretico, completamente digital. 2 jaar geleden zijn we hier met deze enthousiaste groep gestart. We zijn begonnen met allerlei basistechnieken. We zijn begonnen met het leren van de ingrediënten, machines, basistechnieken voor brood, banket en koekjes. En in het tweede jaar zijn we eigenlijk meer begonnen met wat meer zelfredzaamheid. Zelfontplooiing. We hebben een aantal thema's in het jaar hebben we gezet. En de bedoeling was dan dat de jongens en de meisjes natuurlijk een koekje gingen zoeken, een broodje gingen zoeken en een bolo gingen zoeken in die sfeer van, of in het thema zou ik zeggen. En als ze dat gezocht hebben, dan moesten ze het recept omrekenen. En vanuit daar het recept omrekenen moesten we een bestelformulier maken en een kostprijsberekening maken. En daarbij ook een leuke verkoopprijs verzinnen. Daarna gingen ze een bestellijst maken om de producten te bestellen. En dan hadden we een praktijkdag en dan gingen ze daadwerkelijk de producten maken. Aan de hand van een eigen gemaakte planning. In het begin was dat nogal zoeken en was het moeilijk de eerste keer. Maar je ziet nou ook vandaag is het eindpunt, het examen. Dat hebben we in 3 dagen gedeeld, dat we ook de rust hebben en dat mensen we kunnen beoordelen. Do sa akin abay hobby bong, nos maneta pa hobby leave, ela yun nos hobby. Tukos on actualmente abay lihe, akin na abay lihe. Pami. Estágio ela abay hobby bong, ehir na yan ang hobby leave, ang hobby hands-on. Orang kita haciendo algo fout, no ayudami. Mi plan lo pa by APE, suturos by bong. Well, yeah. Si no, me lo by traha of, me lo by afo, es cosa. Me gusta hobby baker, desde algo comida da encanta de ora me da chiquito. E ora kuma haya sa kuna habri class kinanang, prome inscribe kumi pura haya, makore inscribe, paso ya. Eko nanta by hobby lihe, sunod ta haya hobby class, pasino, di baker. Mi plan tá para estudar na Holanda, em nível 3. Quando estou orando para a não, necessita terminar, lo maquia daqui não, pero na Holanda me lo vai estudar em nível 3. E uma estágio, gente nada da echt conversar com nós, nada da punta com a bairro Jaquan, com a bairro Hilton, des nada da echt heads up com nós tour, des nada cara nos bom também. Mas ora me drente lugar nada, ei, cá vai Josie, opiteia, como não bem, des nada haya falta de nós, a mim e outro muito morrer.